Waar de 14 finalisten van het leukste dorp van Groningen alleen nog maar van kunnen dromen, is voor de inwoners van het Noord-Limburgse Well waarheid geworden. Vorig jaar werd het dorp na een zinderende finale gekozen tot het leukste dorp van Limburg. De titel heeft het dorp een enorme boost gegeven. Peter Stijnvoort maakte de volgende reportage. Well aan de Maas ligt in Noord-Limburg in de gemeente Bergen. Het is een pittoresk dorpje met ongeveer 2500 inwoners. De historische bezienswaardigheden, zoals kasteel Well en de ligging aan de Maas, maken het tot een van de toeristische trekpleisters van de provincie. Begin juni vorig jaar werd Well uitgeroepen tot leukste dorp van Limburg. Het doek hing over dit bord. En het doek gaat eraf. En er staat daar Well. Nou, dan ga je echt uit je dak. Want daar kun je je niet indenken. Een hele bus volk was meegegaan naar de studio. We gingen echt uit ons dak. Marleen Timmermans was een van de drijvende krachten achter het succes. Alles, maar dan ook alles, werd opzij gezet om zoveel mogelijk stemmen binnen te halen. Proost Groningen, op de overwinning. Wij hebben duizenden flyers gemaakt. Wij zijn op jaarmarkten in de buurt gestaan om maar te flyeren. Je moet er ook echt voor werken. Hè? Hij is zelfs een keer naar Well Gelderland gegaan, onder het motto van Well gaat voor Well, om ook de stemmen te halen. Je schrijft de middenstand aan, je schrijft iedereen aan, van het noorden tot het zuiden, om het maar bekend te maken. Dat is wel een voorwaarde, hè? Je moet met z'n allen de schouders eronder zetten. Ja, en je bent er echt dagelijks mee bezig. Om de felbegeerde titel in de wacht te slepen werd een dringend beroep gedaan op de creativiteit van de plaatselijke ondernemers. Om zoveel mogelijk stemmen te trekken is dus inderdaad zoveel mogelijk gasten die in het verleden, dus waar we de mailgegevens van hebben, een mailtje te sturen met de vraag of ze een stem uit wouden brengen op het leukste dorp Well natuurlijk. Daarnaast werd er optimaal gebruik gemaakt van bekende Wellenaren zoals chef-kok René Brine. Met zijn Michelin-sterrenrestaurant Brine langs de Maas is hij een graag geziene gast in binnen- en buitenland. We hebben ooit een ster bekomen in de Guide Michelin. Culinair zet je het dan op de kaart en dat komt overal terug. Gisteravond waren we nog op het afscheid van Edwin van der Sar aan het koken. Dat zijn natuurlijk hele grappige dingen waar Well dan toch steeds weer terugkomt. Met de titel Het leukste dorp van Limburg heeft Well niet alleen eeuwige roem vergaard. Het dorp is ook definitief op de kaart gezet. Mensen die nog nooit van dit plaatsje gehoord hebben, die weten nou waar Well ligt. En dat is toch een mooi stuk promotie. En apetrots neem ik aan, jullie als inwoners. Iedereen. Iedereen is apetrots. De burgemeester van de gemeente Bergen, de wethouders. De inwoners van Well volgen de finale van het leukste dorp van Groningen trouwens op de voet. Maar hebben ze ook nog een goede tip? De finalisten adviseer ik om door te gaan tot het einde. Geef niet op. Ga ervoor. En dan lukt het ook. En word je tweede of derde, nou ja, dan probeer je het volgende jaar weer, hè. Maar gewoon de saamhorigheid die je in een dorp krijgt, dat is iets geweldigs. Tot ziens Groningen en verder wat, hè.